Wie houden de spanningen net langer in? De nummer 1, unaniem door de jury verkozen, de onderwijsprijs van 2023 gaat naar Gouden Handen. Geweldig. We hebben 3 goede inzenders, 3 kandidaten uit als Kasper natuurlijk. We hebben op alle 3 lieke trots binnen. Op een gegeven moment mij als jury, mij een moeilijke keuze maken. En we hebben innovativiteit, we hebben op samenwerking, we hebben op lokaal gebonden, ja, we hebben heel veel criteria. En toen is het Singeland zoals het het beste bewust genomen. Nou ja, we zijn school voor voortgezet onderwijs en dan met name voor leerlingen uit het VMBO vandaan en uit de onderbouw vandaan. Ja, wat vond je ervan dat je won, hè? Ja, apetrots natuurlijk. We zijn heel erg blij met de prijs. Waardering voor een groep mensen in school die met ziel en zaligheid ieder jaar weer een groot aantal kinderen van de basisschool ontvangen om hele mooie dingen bij ons op school te doen. Dan vreeg ik me al, we zijn de leerlingen. De leerlingen hebben vanavond een feestje, dus die zijn in voorbereiding van ons 25-jarig jubileumfeest. Dus vandaar dat ze er helaas niet bij kunnen zijn. Als je kijkt de uitreiking van de onderwijsprijs, biedt de ondernemersprijs 8 Kastelen. Nou, het is een lege zaal, we hebben pauze, we gaan even lekker eten. En straks hebben wij de categorie klein en middenbedrijf. Ja, is dit de eerste keer dat dit zo is? Nee, wij hadden het al heel lang georganiseerd, maar het is wel eigenlijk weer de eerste keer sinds 3 jaar. Want in 2009, of eigenlijk 4 jaar, 2009 hebben we de eerste keer de uitreiking gehad. Dus we zijn blij dat we nou weer deze mooie jongen kunnen organiseren. Ja, en waarom doe je hem dit? Nou, vind ik wel heel belangrijk om uw ondernemers in het licht te zetten. Dus we willen graag echt de ondernemers die misschien een extra stap doen, om die extra naar voren te helpen op deze jongen. En wij doen het te jaren met een mooie presentatie, dus we willen echt een beetje inspiratie mij aan de ondernemers hier. Ja, en als je na de pauze wat wint, maar ja. Het is wel een beetje appels met peren, toch? Nou, dat is eigenlijk net, want wij scoren eigenlijk al op dezelfde thema's. Dus appels en peren kunnen wezen, maar we gaan juist al de categorie wat liedjes maken. Dus de categorie klein tot 10 werknemers en categorie groot vanuit 10 werknemers. Dus daar hebben we al een verschil in maken. Maar het weer ook liefst spannend. Oh, nou kan je met even stiekem beslissen wat er wint. Dat jaren we straks nog. Oh. Dat jaren we straks nog. Bedankt, ja, succes. Graag gedaan. Dit is mijn skip. En dat we deze kwaliteit in uw gemeente hebben. Saffe skaart, maar de bedrijven, saffe innovatie. Ja, dit is een jongen waar ik heel enthousiast over. Ja, wat budget straks voor de gemeente? Nou, wij doen elke keer oornik van wie moet de grutskwijzen op de bedrijven. Ik ben de meesten die ter werkje. Ik zei naar de takkomst en was die jongstjost. In een paar bedrijven die net alleen maar dit doen nou. Maar dit willen we hoe 4, hoe 10, hoe 20 jaar. Voor de meesten niet nodig, de jongeren niet nodig op scholen zitten. En als dat jost, dan heb ik er alle vertrouwen in. De baas bleed? Jo, wie in de baas, je correct zijn? Oh, nou, hoe aan de baas, toch? Directeur, nee, ja, we doen het maar akkoord, dus ik voel me net per se de baas. Iedereen had zijn kracht binnen bedrijven en dat is ook de kracht van uw Friesenting. Dat je gewoon met 2 voeten op de grond bloost en dat je de schouders eronder zet. Ja. En ik ben heel erg onder de indruk van de orenbedrijven, Max Sisse. De filmpjes zijn hartstikke mooi maken en echt onder de indruk van de bedrijven hier in de buurt. Ja. En wat bezit dit nou voor de toekomst voor je bedrijf? Voor u is het gewoon even een mooie hart onder de riem eigenlijk om weer trots te gaan met wat we doen. En dat wij hier de waardering krijgen vanuit de regio. Ja, dat wij met de goede dingen bezig zijn en dat dit ook de toekomst is, we hebben op verder moeten borduren. Nou, dat jouwt energie.
Ja, je hebt ambitie genoeg toch? Ik wil winnen. Ja, ik wil altijd winnen. Ik ben een fanatieke voetballer, dus en dan zit je een beetje in die rol natuurlijk. Maar wij hebben ambities genoeg. Samen met Rick, mijn collega, proberen we het bedrijf weer verder te brengen. En nog meer mensen kunnen eigenlijk een kans zien in de wereld, maar ik meer meubels te maken en we weer afval verminderen. Het is mooi dat het is een bekroning een beetje. Jouw onder op een goede wij binnen. Ik vind het mooi, de techniek, zeker hier in Karspel en in het noorden, dat kan wel wat een steuntje broeken. Dus ik vind het mooi dat we zo'n prijs dan winnen, dat het bij past. Ja.